In deze video ga ik de duim behandelen. Ik ga dat doen in 3 hoofdstukken. Het eerste hoofdstuk is een stukje anatomie en de positionering van de duim. Het tweede hoofdstuk zijn de bijbehorende oefeningen daarbij. En we sluiten af met een mooie Allegria Falsetta. De duim heeft 2 knokkels. Deze en deze. Als je duim lang maakt, dus ik ga deze vinger nu wegduwen, verdwijnen ze. Doe het nog een keer. 2 knokkels. Deze vinger gaan we wegduwen. Dus met de punt van de duim duw je die vinger weg. En de duim ziet er heel anders uit. Dit is een gitaarduim. Deze hebben we nodig. Ja, als we die op de E-snaar zetten, zie je dat die gekanteld is. Dus het is niet een normale arpeggio, picado, tremolo stand. Een duimstand is wat gekanteld. Zodat je schouder ontspannen is. En dat gekantelde heeft een reden. Want zo glij je eigenlijk makkelijk van de snaar af. Je kan het ook zo zien dat eigenlijk de duimtop, de nagel, wijst omhoog. Wat je ook ziet is dat de vinger I onder de E-snaar zit. Dus dit is mijn uitgangspositie. Een klein zijspoortje is, als ik hiermee ga oefenen, zorg ik altijd voor dat de oefeningen, als het voor de rechterhand is, altijd zonder de linkerhand is in het begin. Dus heel je focus leggen op je rechterhand, totdat je hem begrijpt. Totdat je hem snapt en goed voelt. Dan schakelen we de linkerhand in, eenvoudig in het begin. Lukt dat allemaal, dan kunnen we het zo gecompliceerd maken als we willen en veel uren maken. Maar in het begin, heel belangrijk, focus je op de rechterhand zonder de linkerhand. Je gaat iets naar beneden met je hand. Dan laat je ook de vinger I los van de snaar. En hier komt de vinger I weer terug. Ja, dit kan je dus doen met de linkerhand erbij. Heel eenvoudig weer. Dit kan je ook doen met een draaiende pols. Dus dan roteert die. Zie je? En doe je eigenlijk precies hetzelfde. Begin je met alleen de rechterhand. En hier kan je weer langzaam loslaten, die vinger hier. Dus die beweging die maak je omdat je met een beweging uit de pols meer power kan krijgen.
ziet dat deze video over de duim veel details bevat. Neem hier rustig de tijd voor en vooral veel plezier ermee.